Goedemiddag iedereen! Welkom terug iedereen bij een nieuwe video van Blu-ray Daddy 82. Goed, ja, het is gebeurd mensen. Ik heb mijn twee eerste pakketjes gekregen van iemand. Waarvan dat ik fan ben en hem is fan van mij, dus we zijn fans van elkaar. Ja, echte Max, hè. Van wie is dat? Dat is van Tim Poelman. Tim Poelman is een van de drie gasten die de Movie Matters podcast heeft. Ja, het is echt de max van een podcast. Ik heb al van alles gestuurd naar daar. En nu heeft Tim Poelman dus ook een keer het wel gestuurd naar mij. Hij heeft twee pakketjes opgestuurd naar mij. Dus echt de max. Tim Poelman heeft ook een YouTube-kanaal van gaming. Beyond Gaming noem het. Ik ben niet zo in gaming, maar het is wel een tof kanaal. Voor moesten er mensen zijn die wel geïnteresseerd zijn in gaming. Ik zal de link in mijn beschrijving zetten. Moet er maar een keer naartoe gaan. Je kunt dat abonneren, liken, kijken en al wat hij wil dat doen natuurlijk. Ja. Goed, we gaan een keer de pakketjes openen. Ik weet normaal wat dat erin zit, maar het is al zodanig lang geleden dat ik het gewoon niet meer weet wat dat erin zit. Dus we gaan het een keer bekijken. Dat eerste pakketje kan ik gewoon openscheuren, denk ik toch. Voilà. Aha, nice. Goed, de eerste is met Clint Eastwood, dat is The Good, The Bad and The Ugly. Heb ik zelf nog niet gezien, dat schijnt dus dat een supergoeie film. Ik denk dat ik wel, allee, ik heb ook nog van de week gehoord dat dat van een trilogie is, dat dat a few dollars more, zou dat kunnen? Ik weet het zelf niet, ook met Clint Eastwood. Maar ik heb al eens nog een film liggen met Clint Eastwood, een western. En dat is er als eens één van. Ik weet ook niet hoe dat ik ze moet bekijken. Is dat de eerste? Is die een andere de tweede? Er is dan nog een derde, dat schijnt. Ik weet het niet. Maar ik ben wel benieuwd voor de keer naar te kijken. Dus Tim, als eens bedankt voor deze film. We gaan dan een keer bekijken. Goed, het volgende pakketje ga ik open doen. Dat zal wel wat anders zijn. Daarom heb ik ook een mesje mee. Nee. Zo. Open scheuren. Voilà, zie. Daar gaan we dan. Aha, oké. Goed, de Max. De tweede film dat hij opgestuurd heeft is Terminator, de eerste. Ik had die nog niet, de eerste. Ik denk dat ik de derde heb. Ik heb de vierde. Ik heb Salvation. En ik denk ook de laatste, maar ben niet. Nee, de laatste heb ik niet. De laatste heb ik nog niet. Voilà, dat is heel de eerste. Supergoeie film natuurlijk. Met Arnold Schwarzenegger heb ik natuurlijk al gezien. Ja, alsjeblieft bedankt. Ik had hem nog niet, dus bedankt Tim voor hem op te sturen. I like it a lot. Goed, de volgende film, ja ik weet het, mensen gaan zeggen, allee, heb je dat nog niet gezien? Ja, ik weet het, ik heb dat nog niet gezien. Ik ben nogthans niet zo'n fan van Quentin Tarantino, maar er is iemand op mijn werk die de DVD een keer meegegeven had. Ik stak hem op, het was interessant, en een keer mijn beeld begon vast te geraken. Ik weet niet wat er allemaal gebeurde, het begon zo te veranderen van scène. Ik zei, wat is dat? En ik doe mijn Blu-ray speler open. Ik kijk en het stond vol met krassen. Maar echt vol, heel diepe krassen. Ik heb dat dan gezegd tegen hem. Hij zegt, ja, dat kan zijn. Dat ligt hier al ik weet niet hoe lang. Maar ja, smijt hem dan maar weg. En dan had ik gezien dat Tim ze wegdeed, die films. En ik zeg tegen hem, ja, ik wil ze overkopen van u, maar hij zegt tegen mij, nee, ik ga ze opsturen naar u. Omdat hij ook al zoveel opgestuurd had naar ons, krijgen ze. Dus de volgende, de derde film dat hij opgestuurd heeft, is Pulp Fiction. Ik weet het, ik heb hem nog niet gezien. Het begin dat ik gezien heb, was wel tamelijk goed. Dus ja, ben wel benieuwd voor deze film een keer te checken. Voilà, dat waren de drie films. Pulp Fiction, Terminator en The Good, The Bad and The Ugly. Voilà. Tim, als is nog een keer bedankt voor dat op te sturen. Ik apprecieer het enorm. Hij heeft ook wat links doorgestuurd van Arrow en 88
films of zo. Ja, hij heeft dat juist allemaal opgestuurd. Ik ga dat allemaal een keer bekijken, want het schijnt dan van Arrow's en de sales momenteel. Ik heb nog nooit iets gekocht op al die websites dat hij mij getoond heeft. Dus ik ben wel een keer benieuwd om dat allemaal te checken. En, ja, en daarvoor is dat ook goed, die podcast geeft u enorm veel tips. Geeft u tips over films, over sales, over wat er binnenkort in de cinema is. Ja, ze geven natuurlijk ook reviews. Super top podcast, echt waar mensen. Gaat er een keer naartoe via Spotify, via, hoe noemt dat, iPodcast, of hoe noemt het, wacht. Ga kijken, noemt dat... Ah, dus gewoon podcasts noem het. dat is gewoon een app van Apple zelf. En ik denk ook via... ik weet het eigenlijk niet. Maar ja, maakt niet uit. Als het via Spotify kun je ernaar luisteren. En via die een app van Apple Podcasts. Dus ja, voilà, dat was het mensen. Allemaal bedankt om te kijken. Like de video. Je kunt mij volgen op Instagram, Blu-ray-daddy82. Ik vind het ook echt de max dat ik nu bijna 100 abonnees heb. De reacties vind ik leuk. De likes vind ik leuk. Ja, als er mensen zijn die tips hebben of zo voor video's te maken, laat het mij weten. Nu zaterdag is er een rommelmarkt van in Zwevenzelen. Daar ga ik naartoe gaan, maar ik moet om 10:30 werken. Hopelijk is het mooi weer. Ik ga daar zijn om 7:30 ongeveer. Dus ja, we gaan het wel allemaal zien. Hè. Goed, allee, allemaal bedankt om te kijken. Like de video en... Salut!